Ja, want we zullen het houden over een bijzonder evenement dat in Kwartenplak vindt in en om Verwerd heen. Het gaat om de Waddenwandeltocht die het orenwikken 21 maart houden wordt. En wat deze waard kan je kijken in hoort. En we hebben ze vol kan je dus hier naar je uitjoggen. Ja, dat zullen we bepraten met je vrouwtje Krieps. Als je bij ons komt in de studio. Goeiemiddag, vrouwtje. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, heel veel de luisteraars die het evenement nog net weten. Wat is de Waddenwandeltocht? Ja, de Waddenwandeltocht die organiseren wel heel veel jaren. 1 keer in de Savelier en dit hier dus ook weer. 3 afstanden we rond. 12 wat langere, 35 kilometer en 22 kilometer. En een wat kortere afstand van zo'n hele kilometer voor iedereen. In het mooie Waddenlandschap, om het zo maar te zeggen. Hè? Ja, hoe is het Waddenwandelen? Want verleden keer, weet ik nou wel, toen moesten meestal maar met bussen heen en waarom, heen en waar ik zou zeggen. Maar dat is nog een oor opzet. Ja, we gaan nu weer een oor opzet. Vorige keer toen hadden we een lijn rond van Muntjesiel naar Verwerd. Of de andere kant uit, dat we 42 kilometer. Dus de hele gemeente nu het eerst als marathonafstanders waren. En nu doen we weer een rondje. De start, finish in Verwerd. En nou ja, dus van daaruit worden de verschillende afstanden rond. Ja, geen bussen, gewoon start, finish, hetzelfde gewoon start, finish. En het is eigenlijk weer een oren route, dus dan verleden keer. Dus meesten die kunnen een beleving meenemen. Absoluut, ja. He, want verschillende afstanden. Is het voor elke keer toegankelijk, zo'n Waddenwandeltocht? Ja, nou de hele goede renners die hebben een prachtig mooie tocht. Laten we zo weer opvetten en bij de Sedikken en Fjouwer Terpdorpen. Dus 34 kilometer en 22. En de zo'n heel is voor iedereen eigenlijk. Dus mensen die weinig tijd hebben, denk ik. Met in 2 hoeken eens even lekker wandelen. Maar ook mensen die minder wandelen en in de rolstoel zitten. Of hijten hem met buggies. Of pakken ze bij met bennenwijn, met rollators. We hadden verzorgen dat iedereen rennen kan. Ja. Dat is eigenlijk iets unieks, dacht ik. Nee. Komt net zo vaak voor dat het op zo'n manier was. Nee, klopt. Wij organiseren ook elke keer de avondvierdaagse. En sinds 4 jaar hier hebben we slotjoen ook voor iedereen. Nou, daar wordt gretig gebruik van gemaakt. De meesten in rolstoel. Bijvoorbeeld het rusthuis in Voswerd van Verwerd. Dus we hebben al wat ervaring. En toen dachten we, ja, waarom doen we dat dan net op een kwartste afstand? Zoveel moeite is dat nou ook weer net. Nee, en dus zelf vers wat aannemen voor werden. Ja, zeker. De mensen kunnen inschrijven op www.waddenwandeltocht.nl. En het rent al mooi. We zitten al haast in de 200 on. En het waberjocht liep het heel best. Dus ik denk dat de laatste twijfelaars denken van, goh, we gaan toch nog even mooi doen. Ja, want tot wanneer kunnen de mensen dan inschrijven, vrouwtje? De voorinschrijving is tot woensdag, dus tot en mei woensdag. En daarna kun je bij de startlocatie kun je altijd inschrijven. Ja. Want je haalt 200, maar op hoeveel mensen hoop je hem? Nou, het is zo afhankelijk, hè. Dus wij dachten van richting 350 zo geweldig wezen. En alles er, wij zijn de kleer. Het maakt het dus net vol uit, wij kennen alle wandelaars wonen. Ja. En nou ja, die wandelaars, hè, die kaarters, die komen er eigenlijk wat in onderwijs. Want je hebt eigenlijk wel eens wat aparts, dat een muziekgroepje of een oorending. Ja. Nou, de beleving van het landschap en de ontmoeting met Noaf zelf, maar dat gaat automatisch. De kwarte afstand die had 2 stempelposten die het mooi inrichten ben in Arenpleert. En dus er komen mooie fotomomenten voorbij en wat lekkers en van alles. En de langere afstand die had ook een aantal stempelposten, waaronder bijvoorbeeld het Lage Noorden. Dat is een kunstgebeuren. Vroeger de Sedikste Tour, sommigen kennen dat beter. Ja. Daar is een stempelpost. Op een gegeven moment kom je richting Woenswerd. Ons mooi opvetten. Oude dwarshoes daar, Eldorado. Dus tot de sapkleer. En we starten en finishen in de tent. Die er staat omdat het feest Nacht van Verwerd er is. En daar hebben we ontvangen met muziek. En daar is ook nog gelegenheid om even een drankje met te drinken of een hapje te doen. Het is wel een gezellig boel zo op zo'n manier, hè? Ja, wij hebben toch van vaak laat iedereen tegelijk starten. Hè? Dan zul je wel over de dag wanneer het iedereen naar binnen rolt. En nu hebben we zijn iedereen start apart van. Dus de 25 groen Noorders niet en de 22 uit mijn holle Moerders kwartier ook. En de zo'n heel kwartier in. En hoe lang mag ze er binnen werden? Dat is natuurlijk wel een... Ja, precies. Dus het resultaat ervan is dat iedereen ongeveer tegelijk binnenkomt.
Dus iedereen, de finish, die is... Oor de start vaak bijna, maar wij hebben het gecreëerd dat de finish bijna is. Dus dat is tussen jou draaien en seizen komt iedereen daar maar het... Nou ja, wij verwachten de wandeltempo's dat rond die 11 uur hartstikke druk is daar. Een finishlocatie. En dan pleziermeidje, even nu rustig maken op een koffie of wat oren en een muziek erbij. Ja. Nou, één keer, waar kunnen de meesten dan nog had ze willen nog wat informatie bij hebben? Want ja, je hebt een eigen website. Ja, klopt. Dat is www.wadenwandeltocht.nl. En de socio's die ik door via dwarsbelang in verven, dat is Vervet Online. En daar wil je heel actueel op hecht te houden natuurlijk. Maar de website is, daar staat het programma en van alles op. Daar zit alles op en hoe je een kaartje komen matten en hoe dat hij staat te kennen en finishes nemen. En waar de auto's tegen je maat of je fiets. Oh, dat is wel wist, ja. Ja, de meesten komen net al hier natuurlijk. Nee, net iedereen komt uit waar natuurlijk. Nee, er komen ook oren van boeten die in dit mooie landschap rennen wil. En de sporthal van Verve, dat een heel grote parkeerplek, dus daar kunnen auto's mooi staan. Wat doe je hier meestal boeten naar regio? Ben daar een onmelding van of is dat zo net? Nou, wij moeten eerlijk bekennen dat wij het bestand nog net zien hebben. Wij kregen de nummers terug hoeveel er erin kunnen zijn. En nou was die officieel werd iedereen bij komt. Het is voor mij een hele verrassing. Ja. Nou, sure, dat wordt al een verrassing. Ja. De sneeuw wordt een verrassing natuurlijk. Net alleen van je, want je weet wel wat er op het programma staat. Maar voor de kuierders wordt een hele mooie tijd. Dat denk ik ook, want het waarbericht liep het echt nog prachtig te wezen. We hadden misschien net midden in de zomer in, want mijn hitte wandelen, daar wil je echt net helemaal fleurig van, soms. Dus het is een mooi voorjaarszonnetje en net al te hitte. Dus dat is heerlijk, denken wij. Ik wens je hem een hele mooie tijd, hè? En op naar de volgende succes al 50, hè? Ja, nou, 1 keer in de 2 jaar hebben we de Wadenwandeltocht. Van de vorige dit jaar zijn, van Muntjes naar Verve, hebben we de prijs van 2028 won, de legacy van culturele hoofdstad. En er zit ook een bepaalde verplichting aan, dus dan worden we nog weer iets groter uitpakken. En dat is dus in 2028. Dan wordt de verrassing nog groter. Ja, klopt. Vrouwtje de Tiewol, als je er in West bent en succes met alles.